Voor de tweede keer in een maandetijd is er in Ljouwert een ree-redden uit de Greft. Oftewel, een dime. Daar is de dierenambulance gaat het om 3 verschillende redenen. Maar nee, Janko, do bist een reeënwappie, do lul staat net. Want do denkt dat het er in en dezelfde. Nee, ik ken een oortheorie. Dus best wel verhoren. Ja, ik ben net van de complotten. Maar. Nee, maar oké, dus er is 3 rijen die dus binnen 2 maanden in de gracht springen. Ja. In de auto. Oké, de binnen 2 dingen die kloppen echt voor geen meter. Voor geen meter. Oh. Dus de eerste heb ik ten eerste wat me opvalt, iedereen is zo relaxed. Hè? Dus oh ja, nu kan gebeuren, soort dierenambulance. Ja, het is voor die beest op een struin. Niks aan de hand. Loop maar door, mensen. Hier is niks te zien. Ja. Oké, dus ik even op research. Zo. Hoe vaak, denk je hem, is het gebeurd voor 2026 dat er in Ljouwert een ree in de graadsprong is? 3 keer. 0 keer. Oh. 0 keer. Nog nooit. Ja? Nog nooit. ChatGPT. Maar is het is ook een vorm van waarheid, hè? Is ook een vorm van Maar ik heb waarheid. een televersie en die klopt. Wat een goede nuance, Bos. Ja. Maar dus er is nog nooit ooit een ree in en nou 3 in de maand. Maar goed, dat vind Daar gaan we maar even uit. niemand vindt dat gek, niemand vindt het raar. Dat is Wat zou ChatGPT ervan? dat vind ik al heel apart. Dan komt nummer 2. Ja. Dus dat weer reden in, dan komt er een 2. Ja, oh ja. Oh jongens, echt. Ja, dan ben ik wel een beetje in mijn verhaal, maar dan ben even de emotie. Oh ja, dus daar hebben we de dierenambulance, ja? Dan heb ik dat artikel van de NOS lezen. Ja. Klopt, ik voor geen meter. Wat Komt ie, ja? Fake nieuws NOS? Ja, binnen het artikel. Dus hij is de dierenambulance en ze zeggen van... Oké, ja, meneer de dierenambulance, is het net elke keer dan dezelfde? Maar nee, eerst vrezen, wat doe je maar die beesten? Ja, die zetten we dan uit in het bos ten noorden van Ljouwert. Ja, dat is het Leeuwardenbos. Daar zetten ze weer om. Prima. Per regels verder in hetzelfde artikel. Ja, maar is het net elke keer hetzelfde? Nee, want wij zetten die beesten 4 voeten. Net meer op hetzelfde plak. De krek 2 regels hiervoor zijn dat ze in het Leeuwardenbos uitzest. Die journalist die vregen dat ik net op. Ik denk dat ze al uit de bos komen. Dat ziet er gewoon. Ja, natuurlijk. Nou, goed. Nou, ik hier dezelfde vraagtekens erbij bij het lesje. Ja. Slaat nergens op. Je weet er natuurlijk net of het in die volgende in de interview stelt is, hè? Nee, maar in het artikel klopt het dus al helemaal net. Dus Oh, sorry. heb ik een theorie bedacht. Ja. Ik dacht, hoe kan dit nou? Ja. Nou, de eerste verdachte is dus de dierenambulance, want die is het. Voor die model. Die is er elke keer bij. Elke keer, de redding is een oor, maar elke keer is de dierenambulance. Toen dacht ik, volgens mij, want ze bij de brandweer, heeft ik wel meestal, dat ben dan pyromaan. En die stekken eenzelfde boel in de fik en dan gaan ze daarna de boel blussen. Dus wij Dan is ze de held. precies, dus wij hebben het krijgen maar een dieromaan. Oh. Dus er is hier van de dierenambulance. Oh. Die jat die beesten uit het Leeuwardenbos. Flikkert ze in de gracht. Ja. Redt ze er weer uit. En is de held. Die had hier voor AirTag om die poort heen gegooid. De eerste keer. Right? Ja. Nou is het dan u om te zeggen, nou Janko, dit gaat wel heel fier. Hast je er bewijs van? Dat heb ik de krek verteld. Ik heb de krek daar is net opletten. Dus Maar Janko, dit wie nog niet. Ik ben geen jurist, maar dit is een hele sterke zaak. Je bist ervan uitzoeken dat dit bewijs is. ja, dit is, ik wil net zeggen, dit vind ik eigenlijk, 99,9% Raygate. logische theorie. Nou, ik ben uit hoe de dierenambulance hierop reageren, Sil. Ja, die is het natuurlijk van, ja, we weten van niks, bladibla. Nee, maar er zit dus iemand in die organisatie die doet het mis. Ja. Nou, ik ga wel even informeren bij uw natuurzaakkundige Remco de Vries. En die vindt het wel zwaarwegend dat dat heel tijd gebeurt. Ja. Dus dat is, als een Dus otter Janko bijvoorbeeld, is op het spoor. als er heel tijd op hetzelfde plak otters hoe stekken en die deur inmuren, dan moet de gemeente er ik wat ontwaan om voor te zorgen dat dat beter begelaat wordt. Ja, maar het slaat toch... De mast vanuit het Leeuwardenbos, de bist naar Ree. Ja? De mast dus naar het centrum van Leeuwarden. De mast eerst op Bulgaat. Imagineren, je De bent mast er komt op Bulgaat. Ja. Heeft er ooit een Ree in Bulgaat, jongen? Nee. Nee, Die zit- omdat hij dus of in de bos zitten of al verderop in de gracht. Of al in het busken van de dierenambulance. Maar misschien is hij wel daar in het wettersprong. En zou helemaal zwommen. Nee, de greft. Zwemmen? Ja, ze kunnen in principe zwemmen, maar in die graf komen ze naar maar uit. Dat is het Nee, probleem. precies. Ja, maar misschien wil iedereen ik wil van plan om gewoon Gewoon rond te zwemmen. Op doortocht. En dan wij maar de dierenambulance helden ze er dan weer uit. Want dat willen ze helemaal net.
Je bent Ja. gewoon onderwijs naar de Maar hebben ze nou deze reden dan ik een soort van... Zoals ze bij een skipik een kleur op een kont nog om in de gaten te houden welke is... ik Dat is vind zo die- logisch, hè? Ja, Dus toch, met de oké. vrij. dat is het toch net? Hey, oors, wat wij dat bos ging. Ja. En hoeveel reden zoenen wij zijn? Want het is maar een bosje, hè? Stel niks voor. Stuk of, nou, de Je ben wel Dan stil. ben je wel wat... Een stuk of 20 of zo. Doen we er een Nijsmaker sticker op. Ja, ja. Nice nekkers. Nijsmaker sticker. En dan dan kunnen we ze uit de correllie. En dan, Ja. als we dan weer in de grijssprong binnen, kunnen we concluderen dat het hetzelfde is. Zoenen ze dat zelf wel dingen Wel hebben. aan de met de onderkant bestaande ergens bij zijn beest, maar we die stickers plaatsen. Dat de dierenambulance, dat de dierenman het net shot. bos. Dat hier normaal. Ja. Ja, het rolt wel een heel soort vragen op. Nou, ik liet dat aandoen. Ik denk dat het toch nog maar een belly mat volgende week bij de bestambulance. Wordt vervolgd.